MVV TV wordt mede mogelijk gemaakt door MVV Maastricht, Veerzien MVV, RTV Maastricht en Keno Media. Nou, dames en heren, jongens en meisjes, welkom bij MVV TV. En we hebben vandaag weer een kerstverse battle waar deze twee heren ontzettend veel zin in hebben, heb ik me net laten vertellen. Nou, ik heb hier de envelop waar de opdracht, de battle in zit. En ik wil jou deze overhandigen. Mag jij lezen wat jullie moeten doen? Beste Maxime en Luc, welkom bij jullie battle. Sinds dit seizoen zijn jullie nieuw bij MVV en dit is nieuw in Maastricht. Maar goed, hoe goed kennen jullie deze stad inmiddels? Jullie moeten drie locaties in het centrum zo snel mogelijk vinden en op foto vastleggen. Degene die dat zo snel mogelijk doet, wint de battle. Degene die verliest, moet een door de winnaar gekozen liedje midden in de grote straat zingen. Succes! Ik zie jou al zeggen. Ja, ik ken niks. Luc woont hier al even dus. Ja. Ik ken niks. Ja, maar er zijn meerdere manieren om ergens achter te komen. Ja, nee, goed, ik zal wel mensen een beetje stalken, maar... Ja. Eén ding, je moet je telefoon gebruiken om dus de foto te maken van het object. Maar je mag het niet gebruiken om op te zoeken waar de plek ligt. Ja. Duidelijk? Ja, ja, oké. Ja. Let's go! Luc, ik heb hier de envelop met locaties. Ik heb de stopwatch in mijn hand. Op het moment dat jij begint te lopen, druk ik hem in. Yes. Op het moment dat je terug bent, alle locaties hebt gehad, moet je de klok aantikken, zet ik hem stop. En ja. Dan gaan we kijken wat je tijd is. Ja, is goed. Lees de drie locaties even voor. Okay. En daarna mag je beginnen met rennen. De locaties zijn Dominicanenkerk, Minkeleers, Onze Lieve Vrouwenplein. Yes. Veel succes, ben je er klaar voor? Yes, ben ik klaar voor. Go! Ja. Mevrouw, mag ik iets vragen? Oh, oké. Okay. Nou, Onze Lieve Vrouwen. Mag ik iets vragen? Zeker. Weet je wat Minkeleers is? Ja. Waar is dat? Dat daar, hè? Minkeleers. Oh ja, op de ja. Oké, oké. Succes. Je wilt een tegen dan. Ik ga even rennen. Ja, daar komt hij aan. Daar is hij. Yes. Je bent gefocust, ik zie je aan je. Ja. Ja? Ik geef je hier de envelop met de locaties. Op het moment dat je ze gelezen hebt, mag je gaan rennen. Ken je ze? Wat is dit dan? Nee, ik ken helemaal niks. Dan mag ik zoiets. Oké. Okay. Ja, ja? Klaar? Ja. Go! Heren, sorry dat ik kom storen. Ken jullie een van deze drie locaties? Dominicanenkerk. Dat is hier zo, hè? Welke is dat? Waar de boekhandel is. Ja, ja, top. Dankjewel, man. Hey! Nu al. Zal toch niet, pik. Zal toch niet, pik. Snel, snel, snel. Usain Bolt. Ken je er nog een van? Ken je er nog een van of was dat de enige? Minkeleers, Onze Lieve Vrouwenplein. Onze Lieve Vrouwenplein, ga je wat is de snelste? Op het einde. Rechts. Ja? Dan loop je altijd rechtdoor. Rechtdoor. Ja, dan ga je zo naar het lopen. Heren, jullie zijn fantastisch, dankjewel.
mevrouw, ik heb een vraagje. Wat willen we doen? Hoe lossen we dat zo? Minkeliers. Moet je naar een bar, hè? Gewoon, maar moet je het standbeeld? Het gewoon, standbeeld of de café? Gewoon minkeliers, ja, ik weet het. Is dat standbeeld? Ik denk het standbeeld. Standbeeld, ja. Helemaal rechtdoor, dan kom je op de markt. Maar dan moet je wel nog even de markt schuin over. Is dat bij die, ondergrondse parking? Nee. Ik ben niet van hier. Dus... Is dat, en dan zo schuin links mee, ja, als je het plein door de winkelstraat? Ziet, ja, nou, gewoon rechtdoor. Oké. Okay. Winkels. Ja. Dan zie je op een gegeven moment een plein. Ja. Er staat een stadhuis. Ja. Dan moet je eigenlijk even omheen. En dan zie je hem staan. Oké. Okay. Oké, okay, mevrouw. Super. Dankjewel. Doei, doei. Verdomme. Gewoon niet terug. Kortste weg, nou, wat is dat? Kortste. Kom, wat zien de laatste meters? En stop. Oh, jongens. Dit is wel bijzonder. Dat moet ik heel eerlijk toegeven. Weet jij de tijd? Ik weet de tijd, ja. Ja, ja, ik heb op mijn telefoon vandaan. Jongens, ik ga even tussen jullie in staan. Ik ga het op de spannende manier doen, zoals ze bij boksen ook. Ja, niks van. Geef me je hand, moet zien. Lekker op, man. We hebben een winnaar. En de winnaar hoeft dus niet te zingen zometeen in de grote staan. De winnaar van deze battle. Je is geworden. Luc Thomans. Op 7 seconden. Maxime, 7 seconden, jongen. Ik kan echt niet van zingen, dat is gelukkig. Hij is helemaal blij. Heb je al iets in gedachten voor jouw Belgische vriend? Dat is een goeie. Ik weet dat hij Liverpool fan is. Ja? Dus, hij mag You Never Walk Alone. Helemaal. Oh, lekker man, ja. Walk hard through the wind. Walk hard through the rain, for your dreams be tossed and blow. Walk on, walk on with hope in your heart, and you Maxime, respect. Niets meer dan respect. Wat zing je mooi, man. Ja, het is een van mijn favoriete liedjes. Of het goed was, ik weet het niet. Ik heb mezelf niet gehoord. Dus, Nee, het was heel goed. Ja. Leuk was vooral dat je gewoon nog een half minuut langer doorging dan nodig was. Want we hadden het shot al eigenlijk. Oh. Ja, maar goed. Maakt verder niks uit. Hey, Maxime, tot overmaat van ramp mag je de winnaar ook nog kronen met een medaille. Ja. Nou, Luc. Ik weet dat je in je carrière nog niet veel prijzen hebt gewonnen, dus nee, grapje. Gefeliciteerd, Luc. Dankjewel. Hè? Deze is voor jou. Dank je. Geef hem een mooie plekje. Ja, ik wil eigenlijk, omdat jij zo mooi hebt gezongen, wil ik hem aan jou geven. Echt? Ja, dat is mooi, man. Dus jij mag hem ook om doen. Kijk eens. Respect, Lucky. Dankjewel, maatje. Dankjewel. Goed, jongen. Dit is Teamgeest. En met dit mooie gebaar wil ik afsluiten voor deze week. Een prachtige aflevering en we weten wel weer. Jongens, bedankt. Geen probleem. En, we zien jullie volgende week dinsdag om 7 uur op Facebook. En we weten feest. Ciao, ciao. Sorry. MVV TV werd mede mogelijk gemaakt door MVV Maastricht, Veerzien MVV, RTV Maastricht en Keno Media.